Wij zijn als vrouwenorganisatie in Nikeri al 10 jaar bezig met projecten. In het begin waren we alleen met vrouwen bezig, maar later hebben we gezien dat niet alleen vrouwen, maar ook mannen en kinderen hulp nodig hebben. Dus toen zijn we overgegaan met gezinnen. Dus we zijn met gezinnen bezig in Nikeri. En we zijn met vele projecten. Stichting Sari heeft een bestuur waarin 9 vrouwen zitting hebben. En we hebben een netwerk in Nikeri waarbij totaal 30 vrouwen bezig zijn. En omdat de groep zo groot is, kunnen we ook vele projecten tegelijk uitvoeren. Naast het geven van schoolpakketten geven we ook voorlichting. Onze grootste project, dat is LISP, van LISP, Low Income Shelter Program. Hebben jullie daarvan gehoord? Het LISP? Oké, dat jullie vandaag hier zijn, is ook dankzij het leswerk. Want sinds vorig jaar mochten wij ook voor het les naar Koroni en Saramaka. En omdat wij ook in die districten bezig zijn met het leswerk, hebben wij gemeend om dan ook een keertje kinderen te helpen met schoolbonnen. En dat is de reden dat jullie vanmorgen hier zijn. Om te vertellen van waar de bonnen komen, van waar het geld komt. Stichting Sari is een organisatie, we hebben niet echt veel geld. We zijn afhankelijk van donaties. En we werken met organisaties samen vanuit Nikeri, van Suriname en ook uit Nederland. En er zijn 2 organisaties met wie wij goede samenwerking hebben. Dat is Stichting Vrienden van Nikeri en het Maagdenhuis uit Nederland. Stichting Vrienden van Nikeri, dat is opgericht door een internist die vaker naar Suriname is gekomen en in Nikeri heeft gewerkt in het streekziekenhuis. En u weet, wanneer de specialisten hier komen, dan komen de dames ook mee. En de dames hadden niks te doen, dus ze gingen zich vervelen. En door tussenkomst van meneer Dewanchan hebben zij kennis gemaakt met ons. En het resultaat ziet u, we zijn al 7 jaar bezig en we hebben vele projecten gedaan samen met hun. Dus vooral voor scholen, dus het is al 6 jaar dat we schoolpakketten geven aan kinderen. We hebben toilettengroepen voor scholen gerenoveerd. Er zijn 4 scholen die een kopieerapparaat hebben ontvangen. Er zijn 2 scholen waar we zelf een schutting hebben gebouwd. Dus het is toch heel veel werk. En daarnaast helpen die organisaties ons ook om huizen te bouwen voor gezinnen die niet in staat zijn om hun eigen huis te bouwen. Natuurlijk krijgen we niet een volledig bedrag, maar we krijgen een bedrag waarmee we met donatie van hier ook die mensen kunnen helpen. Dus u ziet het is heel veel. Voor dit jaar hebben we eigenlijk 2 keer een donatie gehad om schoolpakketten te geven. In augustus, begin augustus, hebben we van het Maagdenhuis ontvangen 2000 euro. En toen hebben wij dat bedrag besteed voor 146 kinderen in Nikeri zelf. Dus Nikeri met Wageningen meegenomen, die hoort in Nikeri. En voor 2 weken terug kreeg ik wederom bericht van Stichting Nikeri, Vrienden van Nikeri, dat ik weer 2150 krijg voor schoolpakketten. Dus toen dacht ik heb deze Randin gehoord op tv van Koroni wordt nooit herdacht. Ja. En de kinderen daar, niemand denkt aan ze. Dus toen dacht ik van, we zijn ook in Koroni en Saramaka bezig. Toen hebben we afspraken gemaakt en zo zijn jullie vandaag hier. Koroni krijgt ook 51 bonnen. En Saramaka hebben we ook 50 gegeven. En de rest is dan naar Wageningen en Nikeri. We vinden het heel fijn dat jullie hier zijn. Ook een eer dat de DC met haar staf zelf ook mee is gekomen. Jullie krijgen een waardebon van 70 SRD. Is van winkel Musi Issa. Ik heb ook al gebeld. Die mensen staan al ready om jullie te helpen zo meteen. Voor 70 SRD mag u schoolspullen kopen. U mag, als u geen uniform heeft, mag u uniform nemen. U mag een schooltas nemen. En daarnaast ook nog schoolspullen. Ja? Dus dit is dan van Musi Issa. En om dit werk allemaal te doen, u ziet er zijn dames van Stichting Sari hier ook. Mevrouw Boender, mevrouw Adin, mevrouw Tahadir. Iedereen helpt een handje en zo kunnen wij vele projecten doen. Dus ik wil jullie allemaal feliciteren. Jullie zijn allemaal over. Allemaal zijn over. Oké, gefeliciteerd. Heel veel succes verder. En degenen die niet over zijn of niet gehaald hebben, doe je best volgend jaar harder dat je ook verder mag gaan. Dit is de eerste keer dat wij kinderen van Koroni een cadeaubon gaan geven. Ik beloof niet, maar we gaan zeker uitkijken en proberen om ook aan jullie te denken. Vandaag merk ik dat Stichting Sari niet alleen regionaal,
maar nationaal en bijna internationaal, kan ik zeggen, karakter heeft. Vandaag zien jullie dat Stichting Sari gevestigd is in Nikeri. Maar zij hebben ook aan de kindertjes van Coroni gedacht. En dat vind ik gewoon een prachtig gebaar naar Sari. Normaal wanneer zulke zaken plaatsvinden, gaat men staan en men gaat maar jubelen en zeggen geweldig Stichting Sari op dat moment. Maar ik ga jullie zeggen, ik ken Stichting Sari al jaren. En ik heb altijd gezien dat met name de voorzitter van de stichting met haar leden, ik heb begrepen dat er 9 zijn, altijd sociaal werk gedaan heeft. Kinderen, dit is niet makkelijk dat je hier naartoe komt en je krijgt een waardebon waarmee je in een winkel kan stappen en schoolspullen kan nemen. Wij hebben dit vandaag te danken aan Stichting Sari. En ik wil mevrouw Bainat daarom heel hartelijk dank zeggen dat zij ook aan ons gedacht heeft. Want inderdaad, mevrouw Bainat, is het zo dat ik tijdens namenbeëdiging gemerkt heb dat bijna geen enkele organisatie, of het nou plaatselijk of nou nationaal, echt aan de Coroniaanse kinderen denkt. Men slaat meestal het district over en ja, men gaat naar andere districten. Dus toen ik uw telefoontje kreeg en u zei u gaat 50 kinderen echt een pakket geven, was ik gewoon enthousiast. Ik heb toen de bestuursdienst bij elkaar gehaald. We hebben kinderen uitgekozen waarvan we dachten van deze kinderen hebben het nodig. En we hebben toen een lijst samen met de bestuursdienst gemaakt. En dit zijn de kinderen. Dit is niet alles, dit is de helft hier. De andere helft komt een andere dag. En ja, we hebben maar 1 bus vandaag gebracht en de volgende keer brengen we weer een bus. Dus de 25 kinderen zijn hier, die andere 26 komen nog. Maar nogmaals mevrouw Bainat, u en uw stichting wil ik van harte dank zeggen. En ik zeg het diep uit mijn hart, ik hoop dat jullie blijven voortbestaan. Want het gebaar dat u naar de gemeenschap maakt samen met uw leden is heel positief te noemen. En ik wil u en uw stichting en uw leden natuurlijk namens de Coroniaanse gemeenschap, namens de bestuursdienst en voornamelijk namens de kinderen heel hartelijk dank zeggen. En ik ga niet van u zeggen, we hopen nog vele na deze. Als in de toekomst het u lukt en als u misschien een gaatje vindt om wederom aan onze kinderen te denken, op een ander gebied mag het ook, dan hoop ik dat u aan ons denkt. Want zoals eerder gezegd, Coroni is eigenlijk vaak geïsoleerd gebleven. En we willen dat eruit halen. Want u ziet, het zijn kindertjes net als alle andere kinderen in Suriname. En het maakt ze gelukkig. U ziet dat ze een beetje stil zijn omdat ze niet gewend zijn dat mensen zo spontaan naar ze stappen en ze iets geven. Voor hun is het eigenlijk een stukje nieuwigheid dat vandaag zoiets gebeurt. Dit is de eerste keer dat onze Coroniaanse kinderen buiten Coroni zijn gehaald door een stichting om iets te krijgen. En dat heeft de kinderen eigenlijk een beetje stilgemaakt. Ja, maar nogmaals heel hartelijk bedankt.